Vandaag en morgen denken we de slachtoffers en de helden uit de Tweede Wereldoorlog. 80 jaar geleden werd ons land, ons werelddeel Europa, geterroriseerd door de meest racistische dictatuur die de wereld ooit gekend heeft. Vergelijk het met de Ku Klux Klan die de macht in Europa grijpt. Terecht is in deze dagen veel aandacht voor de 6 miljoen Joden die door de nazi's werden vermoord. En voor de dappere verzetshelden en geallieerde soldaten die ervoor gezorgd hebben dat wij nu in vrijheid leven. Maar op deze 4 en 5 mei wil ik je een onbekend verhaal vertellen over een onbekend slachtoffer en held van 80 jaar geleden, Frantz Fanon. Voor dit verhaal gaan we naar de tropische vakantiebestemming Martinique. Ook daar brak in 1940 de Tweede Wereldoorlog uit. 4 jaar lang veranderde daar het exotische parelwitte zandstrand in een bloedbad, de warme azuurblauwe zee in een kil kerkhof en het aangename tropische briesje in een racistische orkaan. In 1940 was Martinique nog een Franse kolonie. Frankrijk zelf onderging de grootste vernedering sinds eeuwen. Het noorden werd bezet door aartsvijand Duitsland en het zuiden, Vichy, werkte als marionet met de nazi's mee. Dit Vichy-regime bezette in dat jaar het Caribische Martinique en het eiland maakte de volgende jaren de grootste onderdrukking sinds de slavernij mee. De Vichy-mariniers en hun generaal Robert waren net zo racistisch als de nazi's. Samen met de blanke afstammelingen van de slavenhouders terroriseerden ze de donkergekleurde Martinicanen. Zo gooiden ze brood de zee in, terwijl de uitgehongerde Martinicanen moesten toekijken. De Fransen die zich wel verzetten tegen de nazi's werden geleid door een andere generaal, Charles de Gaulle. Hij had iedereen in het grote Franse wereldrijk opgeroepen om mee te vechten tegen de racistische nazi's. De gekoloniseerde Martinicanen beantwoordden massaal zijn oproep. 5000 Martinicaanse jongeren besloten hun leven op het spel te zetten voor de idealen van vrijheid, gelijkheid en broederschap. Op het eiland ging zelfs het gerucht rond dat de Gaulle een zwarte generaal was die hen zou bevrijden van de ex-slavenhouders en van die andere generaal Robert. De donkergekleurde Frantz Fanon zat in zijn eindexamenjaar. Van kleins af aan maakten zijn ouders hem duidelijk dat hij zo blank en zo Frans mogelijk moest zijn. Dus praten als een Fransman, je gedragen als een blanke. Zijn moeder noemde hem de zwartste van mijn zonen en dat bedoelde ze niet positief. Fanon idealiseerde Frankrijk en hij hoefde dan ook geen seconde na te denken toen hij de oproep van generaal de Gaulle hoorde. In de zomer van 1943 choqueerde Fanon zijn familie tijdens het feestmaal op het huwelijksfeest van zijn oudste broer. Niet alleen omdat hij het eten liet staan terwijl iedereen uitgehongerd was, maar vooral omdat hij vertelde dat hij zich per direct aansloot bij het vrije Franse leger. Hongersnood, onderdrukking, idealen. Er was zoveel interesse in het verzet dat Fanon en duizenden andere jonge Martinicanen een week lang op het strand moesten wachten totdat ze de overtocht konden maken. Niet in een strandstoel om het genot van een kokosnoot. Nee, elke minuut kon je worden vermoord door soldaten van generaal Robert die iedereen liquideerden die ze tegenkwamen. Veel jongens die het strand overleefden vonden alsnog de dood, want ze vielen uit de gammele bootjes waarmee ze werden opgehaald en verdronken. Fanon was een van de gelukkigen die dit overleefden. Vanuit het buureiland Dominica bracht een groot schip de Antilliaanse verzetstrijders naar de oorlog aan de andere kant van de oceaan. Een maand lang verbleven de donkergekleurde jongens in een propvol en vies onderdek, terwijl de blanke officieren hen uitlachten in het bovendek. Zouden de jongens gedacht hebben dat ze de omgekeerde reis van hun voorouders maakten? Helemaal toen de eindbestemming niet Europa, maar Afrika bleek te zijn. Want hun officieren hadden liever niet dat ze gingen vechten tegen de blanke Duitsers. West-Sahara was een betere plek voor deze donkergekleurde jongens. Toch bleef Fanon dromen van de Franse idealen. Toen andere Martinicanen hem in het onderdek vertelden dat hij hier alleen was om van de honger te ontsnappen, schold Fanon hem uit. Hij zei dat hij niet chauvinistisch genoeg was. Maar de West-Sahara zand zouden Fanons chauvinistische dromen en idealen zeer snel wegvagen. Als een zandstorm die Fanon een woestijn van idealen achterliet. Toen ze op de militaire basis aankwamen, werden alle soldaten direct per huidskleur verdeeld in 4 niveaus. Dit betekende dat de blanke Franse soldaat op het hoogste niveau sliep. Onder hem sliepen de Noord-Afrikaanse soldaten.
Daaronder de Antilliaanse soldaten zoals Fanon en op het laagste niveau sliepen de Senegalezen. Bij het uitdelen van het eten werd dezelfde verdeling gebruikt. Antillianen als Fanon kregen nog restjes van de blanke soldaten, maar de donkergekleurde Afrikanen kregen alleen lokale planten te eten. Dit zorgde voor woede en jaloezie onder de donkergekleurde soldaten. De Senegalese soldaat greep Fanon vast en schreeuwde: "Deze blanke wordt voorgetrokken." Fanon was nu echt de kluts kwijt. Was hij zwart of was hij wit? Zijn droom was te vechten tegen racisme, maar de realiteit was dat hij deze strijd in zijn eigen legereenheid moest aangaan. Bijvoorbeeld toen ze in hun vrije tijd naar de film Tarzan keken en de blanke soldaat zichzelf verplaatste in de blanke superheld, terwijl de donkergekleurde soldaten zichzelf alleen maar konden verplaatsen in het slechte zwarte Afrikaans zijn. Maar Fanons grootste vernedering vond plaats tijdens de vrijheidsfeesten in Frankrijk zelf. Zijn legereenheid werd een jaar later gehuldigd in Toulon. Frankrijk was mede dankzij hem bevrijd van de racistische nazi's. Het feest was ongekend, met veel muziek en veel dans. Fanon was een van de beste dansers uit zijn eenheid. Maar hoe graag hij ook wilde, er was geen enkele Française die met de donkergekleurde Fanon wilde dansen. Jaren later schreef Fanons broer, van wie hij een jaar eerder de oorlog verkoos boven zijn eigen bruidsfeest: "Bevrijdingsdag verwondde Frans dieper dan de wond die hij eerder opliep door een mortiergranaat." Inmiddels is het 1945 als Fanon terug is bij zijn familie op Martinique. De racistische nazi's zijn uit Frankrijk verwijderd, maar Fanons dromen en idealen zijn ook verwijderd. Zelfs het beloofde geld heeft hij niet gekregen. 10 jaar later keert hij terug naar West-Sahara om te vechten. Deze keer niet voor het vrije Franse verzet, maar als verzet tegen het Franse leger voor een vrij Algerije. Hij zal herinnerd worden als een van de belangrijkste bestrijders van het koloniale systeem.